We zijn hier in Driessen-Waterswoord bij de Nijenwarf. Bij mij zit Bouke Kaasma, voorzitter van het organiserend comité van de expo Driessen-Waterswoord. Wat houdt je hem dwaan, Kaasma? Wat is dwaan houdt is zwaar dat in deze regio de leefbaarheid bloot en dat we die zo vol mogelijk op een heeg pijl houden kunnen. Het is inmiddels de 6e keer dat we dit organiseren. Het is begonnen eerst als iets van een feestvereniging en die had vrij om daarom mee te doen. Toen hebben we dat verder opgepikt en het is nu de 6e keer dat we die houden in deze warf. Op wat voor soort bedrijven richt je hem vooral? Uw doelgroep is echt de bedrijven die in de regio Noordoost-Friesland binnen, die daarin opereren. De liefste bedrijven hebben voor u ook een hele grote voorrang, want dat zijn wel de bedrijven die vaak bij grotere expos net in beeld komen. En met uw legere kostprijs kunnen we dat bereiken. Nu is het wat 2 weken voor de expo. Waar ben je op dit moment druk met waanden? We zijn momenteel daar aan de week hebben we heel wat proberen alles in publiciteit te brengen. De borden hebben onderwijs misschien tegen. En het is nu aan het regelen van het indeling van de stands en dat soort dingen. Wat er een prettig gebeuren om het terrein klaar te krijgen voor de expo? Nee, dit terrein leert hem heel goed voor dit soort dingen. Het is een heel droog terrein. Het is de bedoeling dat ik maandje voor de expo dan zet ik het uit. En van Kam komt machine materiaal en die bouwt de tent op. En de jongens dan is dat via dat wie de wanden erin zetten kunnen. Dus dat is al hier heel dicht binnenwandelen. Hoeveel standhouders gaan zich op dit moment opjoen? We hebben inmiddels op 57 standhouders. Dit definitief thuis zijn dat ze mij doen aan de expo. Ben dat er meer dan de vorige keer? Ja, we kunnen, ondanks de economische malaise, dat ze dat dan heel mooi zeggen, ik heb gezegd dat we al een groei hebben van meer dan 10%. Jo zijn we horen het leegdrempelig. Is dat ook qua intree en dat soort zaken? Ja, dat is ook wat we daarom koppelen. Hebben we vreeg je €2 intree. En dat is een gezin die dan komt, die had dus met een relatief leefbedrag kan die ook mee genieten van deze expo die we horen. Waarom mag je de meesten in Noord-Friesland deze expo beslist net missen? Een van de hoofdmoten is om te zien laten en ook voor de mensen om te zien wat je eigenlijk al in de regio is. En helpen de mensen denken dat ze via internet de producten heel via wij halen maken, terwijl ze misschien wel om de hoeken vlak bij hun te krijgen binnen. Dus ook de bekendheid van de bedrijven en wat had die bedrijven te bieden, dat die mensen direct mee behechten binnen en dat dus ook je meewerken aan de leefbaarheid van deze regio. Wanneer en hoe laat en precies is de expo? Het leidt in de planning dat het tongens die het in april hier en dan wordt de burgemeester Albers van de gemeente Dantemediel. En dan gaat de expo hier tot de jongens 9 uur. En de vrijdags gaan we hier van 12 tot 9 en de sneuners van 11 tot 5. Dus dat is reaal tijd om de expo te bezoeken.